Hey hoi, dit is... Jorrit. En ik ben Annemarije en wij spelen samen bij de Waldzang. En wij gaan naar Linz, naar de Europese Braasbandkampioenschappen. Ja, in Linz dus, in Oostenrijk, in het prachtige Broeknerhaus. Ja, wij hebben nog even wat centen nodig om daar überhaupt te komen. Ja, het is natuurlijk een drok en een duur reis gemaakt. We gaan maximaal in de bus, we gaan in een hotel, we moeten verblijfskosten, repetitie rond te huren. Dus we kunnen elke financiële steun wel broeken. Dus ja, daar hebben we een crowdfunding voor opstarten. Ja. Annemarije, vertel eens. Ja. Waar kun je dat vinden? www.voordekunst.nl. En als je dan even ziekje naar je Braasband de Waldzang, dan komt het helemaal goed. We hebben een videoboodschap, een aanzichtkaart, prachtige aanzichtkaart van het Linz. Ja. Ik nog. Ja. Ik kan zelfs een stukje dirigeren. Dan krijg je zo'n mooie stok in de hand. En als die papiers voor zo'n hele band. En dan wisten ze een keer hoe dat is. Van tv, van Maestro natuurlijk. Ik leuk. Ja. Of leuke goodies van de Waldzang. Goodies, ja. Ik ga ze zelf net heb al, ik het maar ook. we hebben een hele mooie Waldzangtrui en ik. Zit er ik in, scoopje. Heel leuk. Ja. Ja. En gewoon doneren was kwietkwist. Maar wij zijn blij met elke bijdrage. En een beetje de cultuur steunen, hè? Een lekkere gemotiveerde band. Zo talent. En ik wel wat ouder garde inmiddels. Maar, Beste braasband van Nederland trouwens op zich. het moment wel, ik, hè? hè? Ja, Ja. ja. Altijd al West trouwens. Maar hartstikke leuk. Gezellige club. Dus denk je nou van die lui die met een leuk reis gehad, dan help je ze dan even. Zo is het. Waar kom op? Mooi. In het eerste volk dom gelul? Oh, oké.